Joet hoopt wethouder Akkerman mei om de veer tussen de Geel en de Woordveert uit te graven. Voor Snits als Wetterstad een wichtig moment. Wij zijn als Sneek zijn we al Waterstad Sneek. Die titel hebben we al terecht en die is ook algemeen bekend. Dit is het laatste stukje geweest. Met de aanleg van de Rijksweg hier achter mij hebben wij gezegd die 40.000 auto's die hier langskomen moeten dat smoel van Sneek echt ervaren. Nou, dat kan alleen door water als je een waterstad bent. Dus daarmee wordt dat ver volmaakt. Het project kost het €4,5 miljoen. Het moet in juli van dit jaar klaar wezen. Er moet nog een soort gebeuren. Wat we doen gaan is te lukken, stadstenen ombrengen, stiel dan van elkaar morgen en alles. Hoe chip wordt het? Je komt 81 wetten te zien. En wat ik begreep, met iedereen is bevaarbaar, verbod tot 1,30 meter die op gang. Snits wil met de laatste vaarverbinding meer wettertoeristen naar de stad loeken. Er worden langs de veert bedrijven en wenningen gebouwd. Maar er blijft ook Grienoord voor de joerdijstige wiekbewoners. De aangrenzende wijken hier en ook aan de andere kant, die kunnen nu van het water ook gaan genieten. En dat is niet alleen genieten van de boten die hier langs varen, maar gewoon ook zelf lekker verblijven, in het water spelen. Als het vriest, 's winters gewoon lekker schaatsen. Het is gewoon een meerwaarde voor de leefbaarheid hier en voor de uitstraling.